Gelukkig hier de 12-jarige Jack Russell in die een zwemvest aan. Juster voelde toch onbekende oorzaak oer boord en zijn baasjes hier neer terug. Indy lag dus aan de zijkant van de boot. En mijn man die zag hem iedere keer uit het raam van, nou hij ligt hier nog. Nou en na een kwartiertje, toen zei hij ineens van, god, waar is de hond? Nou zegt hij, ja, hij zal wel voor zijn. Dus ik helemaal om de boot. Nou, nergens Indy te vinden. De Kaspers keren voeten dadelijk om en beginnen te ziekjen. Maar werd ze ziekje, geen Indy. Ik heb echt wel gehuild. Van, oh, waar is die, als er maar niks gebeurd is. Dus nee, de schrik was heel groot. Na lang ziekjen en vreegjen aan orenboordje meesken, krijgen ze te jaren dat Indy meenam is in een reerde speedboot. Dit de boot van Arnold Posma en zijn broer. Die zeggen het bisje toevallig zwemmen tussen de Jouwer en Snits en hellen hem uit het water. Mijn broer die hoorde een hond blaffen. En toen zagen we in het riet dus een oranje zwemvestje. En toen zeiden wij, we dachten wat een aparte plaats voor een hond, omdat er verder ook geen andere boten waren. En hij kon ook het weiland niet in, want er zat allemaal prikkeldraad voor. Dus hij stond er wat op die walbeschoeiing, op die stenen. En zodoende dat wij nog een keer gedraaid zijn. We hebben nog wat aan de kant aan de boten gevraagd van, goh, missen jullie een hond? Niemand miste wat. Dus toen zijn wij richting Sneek gevaren om hem naar het asiel toe te brengen. Indy had een aardaskofje in het waterlijn, maar alles gaat wel prima met hem. En zijn baasjes, die verliezen hem neer weer uit het oog. En we willen ook nog even de jongens bedanken die hem hebben opgepikt.